Meer dan 75 kinderen bij huizencampagne. En voor de leiding is het elke dag maar uitkijken hoe zij deze 75 kinderen kunnen voorzien van voeding en drank. Want vanuit de overheid, met name het ministerie van SOSAVO, krijgen zij niets. En dat weegt nu heel zwaar, vooral in deze tijd van COVID-19, waar scholen gesloten zijn, de kinderen de hele dag in het tehuis zijn en meer voeding nodig hebben. In deze tijd van financieel-economische situatie, waar zaken heel duur zijn, moet de organisatie, moet de leiding van het tehuis maar zien uit te komen. Vandaar dat de leiding van het tehuis hun beklag doen bij TBN Prime Alert en aandacht vragen aan de regering over de situatie in huizencampagne. Meneer Neon, Uw functie? begeleider tevens kop. Ja. U? Ik ben mevrouw Campagne. Ik ben de directrice van het tehuis. Heer Neon, de reden dat u ons hebt laten komen? Kijk, ik heb al maanden een probleem. We krijgen geen voeding van sociale zaken. Telkens wanneer je belt of vraagt, hoor je telkens zeggen van ja, we zijn bezig met inkopen. Of de minister heeft nog niet getekend en zo. Begrepen? Maar die kinderen moeten eten. Het is al maanden dat we geen voeding hebben gehad. Begrepen? Maar die kinderen... Maanden precies. Bijna 5, 6 maanden. Maar die kinderen blijven komen. Begrepen? En als men een beroep op ons doet, kunnen we de kinderen niet wegjagen. Begrepen? De kinderen zijn de toekomst aan morgen. Hoor je altijd. We zijn altijd open. Als er een probleem is, kunnen ze altijd bij ons kloppen. Begrepen? Maar help ons met het voeding voor die kinderen. Niet voor ons, voor die kinderen. Breng voeding voor ons. Laat die kinderen eten. Telkens moeten we voor een campagne in de eigen zak gaan. Of de goede mensen die we nog kennen, toch, om te komen doneren. En wat doet de staat voor ons? Begrepen? Hoeveel pupillen telt het tehuisstand? We hebben nu momenteel 75 kinderen. Nee, correctie, 78. We hebben was nu al bij gehad. Een probleem, heel zwaar probleemsituatie. Dus we moesten ze wel ook opvangen. Dus nu zitten we op 78. In de leeftijd van? In de leeftijd van 9 maanden tot 22 jaar. En die moeten we allemaal voeden. Ja, hoeveel jongens, hoeveel meisjes? Er zijn zeg maar nu 36 jongens. 36 jongens en de rest zijn meisjes. En de moeilijke klassen zitten ertussen. Hè? Ze gaan in de puberteit. We hebben het heel zwaar. En nu met COVID-19, waar de scholen gesloten zijn en de kinderen nu de hele tijd bij jullie zijn, drukt dat extra zwaar op jullie? Heel erg zwaar, heel erg zwaar. Want hoe dan ook, de kinderen vervelen zich. Je moet ze toch wat geven. Ze vragen meer tijd en aandacht. En voeding. En dat is wat jullie niet hebben. Tijd en aandacht hebben jullie wel, maar voeding in mindere mate. Heel minder mate. Wat we altijd hadden, dat hebben we niet meer zoveel. Want dat gaat nu erin zitten bij de kinderen, vooral hoe het nu zeg maar COVID-vakantie is. En hoe is het met donaties, gelet op ook de situatie in het land? We hebben wel nu heel weinig donaties. Ik mag niet jokken. Men gaat zeggen, ja, maar we zien ze vaak op 1 voor 12, ze eten, ze krijgen dingen. Ja, die ene keer dat we eten krijgen, daar zijn we heel blij om. Want die dag hoeven we daar niet te investeren. Dan krijgen we eten van iemand die jarig is en die brengt 1 voor 12 hier. En dan krijgen we dat eten. Anders niet. En de rest van de mensen moet ik gaan bellen, mijn collega's, of oude collega's, mijn kennissen in Nederland, die bel ik allemaal af om me te helpen. Terwijl de staat dat moet doen. En heeft de staat, mevrouw Campagne, ooit een degelijk antwoord gegeven waarom ze het hebben stopgezet? Nog steeds niet. Steeds is het van, we zijn nog bezig met inventarisatie, we gaan kopen. We zijn bezig in te kopen. Gisteren heb ik nog gebeld. Toen was het van, de dingen zijn nog niet in orde, we zijn bezig. Toen zei ik, nee, ik word er nu moe van, anders kom ik die kinderen brengen. Zo niet. Wanneer er iets anders is, wanneer men jullie komt zeggen van er worden kinderen mishandeld of wat dan ook, dan zijn jullie wel op de stoep bij mij.
Dan kunnen jullie wel komen, maar om voeding te brengen voor die kinderen. Want de tijd je geeft me geen voeding, hoe eten die kinderen? Dan vergeet je dat die kinderen moeten eten. Begrijpt u? Want ze straffen mij niet, ze straffen de kinderen. Door geen voeding te brengen. Begrijpt u dat? Zou u even een beeld kunnen schetsen hoe een volle dag met voeding hier eruit ziet? Vanaf 's morgens. 'S Morgens eten ze brood. Met beleg. Brood met beleg, thee. En daarna hebben ze tussendoortjes. Die geven ze ook. Om 1 uur tussen 1 en 2 eten ze warm. Gaan ze uitrusten. En om 5 uur komen ze weer naar buiten. Om 5:30, 6 uur gaan de kleintjes in bad. Dan gaan de kleintjes eten dan brood. De ouderen eten dan weer rijst. Begrijpt u? Het is een hele hap. Hoeveel zakken rijst per week hier? Per week als ik het moet omrekenen. Het is nu 1 zak, zeg maar, per dag. 25 kilo. Men gaat zeggen, waarom zoveel? Ja, de tijd is er. De tijd vraagt ernaar, hè. De kinderen gaan meer eten, ze doen niks. We gaan nergens naartoe, we blijven maar hier op elkaar. Het gaat ze vervelen, ze gaan meer eten. Precies. Begrijpt u dat? En 's morgens is het 150 broodjes 's morgens. Begrepen? 150 broodjes maximaal 's morgens voor de kinderen. En in de avonduren gaan de kleintjes weer brood eten en de volwassenen gaan weer rijst eten. Dus vandaar dat we een zak rijst zeg, dat gaan we gebruiken, 25 kilo. Want tussen 1 en 2 gaan ze rijst eten, iedereen. En in de avonduren toch, gaan de ietsje ouderen weer rijst eten. En we hebben meer ouderen, begrepen? Die kleintjes zijn het een handje vol. Dat zijn 10, 15 kleintjes, die gaan brood eten. Maar rijst, zodat je denkt, een pak bout is 1 keer koken klaar. Om 1 uur, tussen Is het 1 en klaar? 2 is S'avonds moeten we weer iets koken. Begrepen? Kijk, laatst was men hier bij mij. Bij Okio is Entourage gekomen en sociale zaken ook. Men vraagt me dat we dingen moeten zetten, mosquitogas en zo. Toch? Vetput en zo. Maar als we geen geld hebben, hoe gaan we dat aanschaffen? Begrepen? Maar daar moeten jullie... Ja, want we koken hiervoor in. We moeten... Ja, want er kunnen vliegen komen, dat er vliegen kunnen komen. Moeten we een horde zetten en gas. Ik moet een afzuigkap zetten. En ik moet vetput aan laten maken. En dat alles, het vetput zou gratis zijn. Tekening is gratis. Tekening is gratis, niks ervan. Ga je naar BOG, 1 gedonder daar. Want de een zegt dit, de ander. Eén zegt wel betalen, de ander zegt niet betalen. Op den duur, tot nu toe wachten we op antwoord. Tot nu toe wachten we daarop antwoord. Maar ik moet dat klaar hebben voor ze. Want wanneer ze terugkomen, moet het gerealiseerd zijn. Waarmee? Je geeft me geen geld en je komt me opzeggen wat ik moet doen. Maar je geeft me geen geld. Shitters waren vuil. Is dat iets om te komen kijken? Shitters zijn vuil. Hou toch op. Nee, sociale zaken laten wensen over. Echt waar. Wanneer is de laatste keer, mevrouw Campagne, dat u kinderthuissubsidie heeft gehad? We hebben nog nooit subsidie ontvangen. Nog nooit in ons leven. We mogen daar in het systeem gaan kijken. Nooit subsidie. Kinderthuis is ouder dan mij, maar zover ik het weet, hebben ze nooit subsidie ontvangen. Het is een van de oudste kinderthuizen, langer dan 60 jaar. De reden dat jullie niet kregen? Eerder stonden we niet in het systeem, want mijn oma was nog een old-fashioned style. Mijn moeder ook. En er is een wet gekomen waarbij je moet inschrijven, heb ik dus gedaan. En dat is nu 7 jaar geleden dus. Want dat moest in 2014. Ik heb het in 2017 gerealiseerd, dat alles, het heeft ook heel veel geld gekost, zonder dat men me iets geeft. Maar je moet heel veel hebben en je inschrijven, heb ik nu gedaan. En nu pas dit jaar ga ik proberen subsidie aan te vragen. Met heel veel dingen die je moet invullen. Je moet heel veel dingen gaan bewijzen, terwijl we nooit subsidie hebben gekregen. Maar ik moet heel veel gaan inleveren. Op papier moet ik zetten, ik moet op een harddisk zetten voor ze. En ook 3 maal kopie brengen. En allemaal bankafschriften. Maar jullie geven me geen geld. Maar dan moet ik jullie nog komen bewijzen hoe en wat.
En heeft u personeel en hoe betaalt u ze? Ik heb geen personeel, ik heb vrijwilligers die me helpen. Hij, zij, 3 andere mensen. Maar dat is op vrijwillige basis en ik geef ze iets uit mijn eigen zak. De sociale dienst heeft nog nooit geld gegeven dat ik iemand kan inhuren. Ik kan geen mensen inhuren. De kinderen doen alles zelf, wij doen alles samen met de kinderen. Huizencampagne heeft een gevestigde naam in die gemeenschap. Ik bedoel, iedereen praat over huizencampagne. En toch deze stiefmoederlijke behandeling? Ja, toch nog. We zijn meer dan is geen assenpoester meer dan assenpoester. We hebben het vreselijk te verduren. Echt waar. Wat we ook doen, we doen het nooit goed in de ogen van sociale zaken. Terwijl ze helpt door dik en dun. Ik zit soms 1:30 in de ochtend, komen er kinderen hier binnen. En ik kan niet zeggen nee. Ik vang dat kind op. Totdat de zaak opgelost is. Dit is de laatste keer nog dat u kinderen hebt gehad? Vorige week hadden we bijna 5 gevallen. We hadden een geval van een meisje van Gersvleet die telkens wegliep. We hebben haar opgevangen, we hebben naar de vader gezocht en moeder. We hebben gebeld, we hebben gesproken met de mensen, ze zijn gekomen. We hebben alles opgelost en keurig netjes afgehandeld. We hebben ook zelfs kinderen gehad, toch, die weg zijn gelopen van andere tehuizen. Toch, we hebben ze opgevangen, we hebben met ze gesproken en vandaag aan de dag zijn die kinderen gewoon rustig. Begrepen? Men mag navraag doen. Deze campagne staat altijd open en klaar om kinderen op te vangen. Maakt nu uit hoe laat die kinderen komen, we vangen ze op. En wie ze zijn, hoe ze zijn, van waar ze komen. Zolang er een beroep op ons gedaan wordt, doen we dat. We vangen dat kind op, maakt niet uit wat voor kind het ook is. Maar we motiveren de kinderen ook. Zeg van luister, nou, gedraag je, ga naar school. Behaal je diploma, zodat je later iets kan worden in het maatschappij. Dus ik kan zeggen, we zijn bezig met een resocialisatieplan. Toch? We helpen de kinderen. Vandaag of morgen moet dat kind kunnen zeggen, ik heb een goede opvoeding daar gehad. Begrepen? Dan is dat kind klaar voor de maatschappij. Maar de dank krijgen we niet terug. Net dat we helpen ons ook. We vragen niet veel. we vragen geen geld, we Geen vragen alleen geld. Alleen voeding. voeding hebben we nodig voor de Voeding kinderen. vragen we en daarvoor moet ik bellen en nogmaals bellen. Ik ben kwaad geworden, ik heb gisteren ook nog gezegd, nou dan ga je de minister nu ook bellen. Begrijp maar, het duurt zo, je komt bijna niet aan de lijn, want het is constant bezet. En heb ik u gevraagd. Want dit moet toch ook naar buiten komen? Het kan niet. Dat wij voor alles op moeten draaien in zo'n harde tijd. En dat men niks voor ons wil doen, we vragen alleen voeding. Ik vraag geen geld, voeding wat we moeten krijgen. Nou, land heeft ching. Het zijn staatskinderen. Zij moeten ons helpen om die kinderen weer te helpen. En ik heb zelfs 2 brieven gedeponeerd. Eentje bij Waika, waar dat van de vicepresident is. Stichting Brunswijk. Stichting Brunswijk. Ik heb een brief daar gedeponeerd. En bij mij gaat het erom, het gaat om de kinderen van het kinderthuis. Ik heb het daar gedeponeerd. Tot nu toe is het al langer dan 4-5 weken nog niks gehoord. Maar ik ga mensen helpen. Je komt telkens op social media waar je geld uitgeeft aan mensen. En wat dan worden die kinderen van morgen? Zij zijn de toekomst van morgen. Bij Joel Martinez heb ik ook een brief gedeponeerd. Die dag wou ik hem even persoonlijk spreken. Er was een mevrouw daar die vindt van ja, vertel mij wat jouw probleem is. Jij bent niet de directeur van NIS. Hoe kan ik met jou praten? Ik kan je mijn probleem uitleggen, maar jij kan me niet helpen. Begrepen? Ik zei dan nog, laat me persoonlijk met iemand praten. Het gaat om het kinderthuis. We hebben voeding nodig voor de kinderen. Ja, maar je kan niet bij die man gaan. Wat voor gedrag is dat? Ben jij de directeur van NIS of nee? Zo. Nee toch? Het gaat om het kinderthuis. Help die kinderen. Begrepen? Tot nu toe. Dezelfde dag heb ik beide brieven gedeponeerd. Nog steeds niet eens gebeld of wat nummers, alles stond erop van het kinderthuis. Men heeft nooit gebeld, men heeft nooit gereageerd. Maar je gaat telkens op social media dingen posten hoe je mensen helpt. En wat dan worden die kinderen van morgen? Bejaardenthuizen, kinderthuizen, zijn de eerste plaats waar je moet helpen. Begrepen? Kinderen met een beperking en zo. Maar men vergeet die gedeelte. Men denkt, ik ga mijn vriend helpen, ik ga mijn neef helpen, familieleden.
Dat wil niet zeggen dat je helpt. En wat about de kinderen? Zij zijn de toekomst van morgen. Begrepen? Wanneer ik praat, praat ik voor de kinderen. Die hebben het zwaar nodig. Begrepen? Daarom zeg ik het. Ik zei nog aan de kinderen verleden, laatst. Een van deze dagen ga ik persoonlijk bij de Brunswijk daar. Aan de Sofie Redmondstraat. Dan gaan we allemaal daar. Toch? Dan wil ik zien als hij niet naar beneden komt. Dat was de afspraak dat we met al die kinderen daar naartoe gaan in Sofie Redmondstraat. Begrijpt u? Het regeringsgebouw met de kinderen. Om te laten zien van, hey, we gaan dood. Het raakt op. Het raakt echt op. Want mijn spaarcentjes, die zijn er niet meer. Mijn spaarcentjes zijn op. Dus welke oproep, mevrouw Campagne, doet u? Dat de minister van Sociale Zaken nu iets gaat doen voor ons. Niet voor ons alleen, ook voor andere kinderthuizen. Want allemaal hebben wij het nodig. Doet u alsjeblieft wat. Het is voor de kinderen, niet voor mij. Voor de kinderen. Eten moeten ze. Als een kind niet goed eet, gaat dat kind niet goed presteren. Hierboven gaat het niet goed werken. Dat is mijn oproep naar de minister van Sociale Zaken toe. En de rest van de mensen die het een beetje breed hebben. Help de kinderthuizen en de bejaardentehuizen. Alsjeblieft. Ik zou zeggen, president, vicepresident. Jullie allemaal, doen jullie wat. Alsjeblieft. Meneer Santoki, Brunswijk, Bordeaux, jullie allemaal. Ik hoop dat jullie naar mijn wijze woorden luistert en iets eraan doet. Want die kinderen hebben geen eten. Wil je dat niet hebben? Dan komen we daar bij jou. Toch? Met die kinderen. Laat je zelf zien dat we niks hebben. Die kinderen hebben geen eten. Doe alsjeblieft wat voor ons. Ik doe het namens de kinderen van het kinderthuis. Niet wij alleen, maar alle kinderthuizen en bejaardentehuizen. Want die mensen hebben het echt zwaar. Schoonmaakmiddelen, dat soort dingen hebben we nodig. Eten, drinken, dat soort dingen. We zoeken niet naar geld. Wat die voor ons heeft, we zijn tevreden met alles wat komt. Begrepen? Ik doe het voor de kinderen. Ja? En ik wil ook even meegeven, want bepaalde mensen zeggen dat als ze ook niet zelf iets kunnen doen om aan geld te komen om te helpen. Hier is mijn levend bewijs. Ik verkoop ijsjes, ik maak snoep, ik maak een zuurgoed, ik verkoop gestoofde vruchten. Ik heb ook oppaskinderen. Ik heb 3 oppaskinderen. Dat helpt ook mee. Ik heb 2 baby's en een meisje van 2 jaar. Als extra, om aan geld te komen. Om voeding te komen, vooral groenten. En die kinderen moeten groenten eten. Dus man, dan denkt dat ik misdoen gewoon en wacht die nog maar kon doneren. Nee, ik help ook mee. Goedendag. Mijn ijsjes.